Ik vind nooit iets in Tilburg. Nou, challenge accepted. 2 euro, 3 euro. Ik ga hem nemen. Ik vind dit echt een look. 4 euro. I'm shook. Dit helemaal. Prachtige rotanstoel voor maar 3 euro. Hey, wat super leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag ben ik in Noord-Brabant in Tilburg. Ik had op mijn Instagram gevraagd waar ik de volgende keer zou moeten kringlopen. En een aantal van jullie zeiden Tilburg. En er waren ook een aantal die zeiden ik vind nooit iets in Tilburg. Nou, challenge accepted. Het begint niet helemaal volgens plan. Want we staan nu hier bij Kringloop Tilburg. Het is echt een super groot pand. Het is dit helemaal. Alleen het is dicht. Het opent pas om 12 uur en het is nu 10 uur. Dus we gaan nu even op zoek naar een nieuwe kringloop in Tilburg. Er zijn er wel heel veel, dus let's go. Ik ben benieuwd. Mam en ik hebben een nieuwe kringloop gevonden. 6 minuten hier vandaan. En het heet La Poubelle. Ik vind het wel grappig, want La Poubelle in het Frans is vuilnisbak. Nou ja, we gaan het meemaken. Ik ben heel erg benieuwd. Oh, dit is ook grappig. Zo'n halve tafel. Oh, dat vind ik heel leuk. Nou, jongens. Ik ben benieuwd, hoor. Oh. Ik denk dat ik een beetje verliefd ben op deze vaas. Hij is zo apart. Hij is 5,50. Ik vind hem echt prachtig. Oh, ik ga hem nemen. Huppatee. Ik zie al dat ze best wel mooie spullen hebben. Ik weet niet hoe duur het is. Bijvoorbeeld dit is 75 cent. Nou, dat is niks. Heel leuk. Dit is ook echt wel cute, hoor. Deze zijn ook heel leuk, zeg. 50 cent. Ik heb op zich best wel veel nog mokken en zo, dus ik laat het mij voor nu. Oh my god. Dit lijken wel het glas van de meeuw dat ik kapot heb gemaakt, per ongeluk. Oh, die zijn ook leuk, zeg. Ik heb net de glazen gevonden die ik bij een make-up heb gemaakt. En ik heb dus een kleine variant en een grotere. Dus ik neem er 2 voor mezelf en 2 voor mee. Huppatee, we gaan. Er staat alleen geen prijs op, dus geen idee. Kleding. Ik heb net dit gevonden. Super cute. Mama heeft net dit tasje voor me gevonden. Ik vind het helemaal mooi aan de binnenkant. 3,15. Ik vond deze jas. Hij is van de Bijenkorf. Ik vond hem echt mooi. En deze broek. Deze pantalon achter. Het is niet echt helemaal mijn stijl. Maar ik dacht ik ga het toch even passen. Mijn moeder vond deze love. Ik heb nog geen tuinbroek. Dus ook even passen. Ik weet niet hoeveel die is. 4,15. Ik vond deze super mooie broek. Deze super mooie blazer. Hij is groenachtig. Dit jasje. Ik heb het blouseje aan. Of I'm in love. Het is zo cute. Oh my god. Het is zo mooi. Ik vind het wel heel leuk dat het wat langer is. Het is cute. Ik weet niet hoeveel die kost. Hij is 3,15 euro. Dus deze ga ik sowieso nemen. Want ik vind hem echt super cute. En ik heb ook geen polka dots. Dus super mooi. Echt een aesthetic gewoon. Dit. Het is groen. Ik kan het niet zo heel goed zien. Ik hou er echt van dat hij een beetje zo oversized is. Het enige waar ik voor moet uitkijken is dat mijn BH is maar niet te zien. Deze is ook 3,15. Prachtig. En mama had dit tasje gevonden. Super mooi. Ik vind dit echt een look. Sneakertjes.
Dit daarentegen is niet op. Dit. Gaan we uitdoen. Oké, okay. Jullie zien niet zo heel goed op camera, maar het is groen. Het lijkt net grijs, heel raar. Maar hij is te groot. Maar ja, hij is gewoon te groot. Dus dat is jammer. Maar hij staat wel echt super mooi verder qua kleur. Maar hij is gewoon echt te groot. Nou, ik vind het best wel cool. Ik heb al aardig wat leren jassen. Maar hij staat wel. Mijn moeder geeft mij lucht. Ik ga stuk. Het is hier bloedheet. Echt heel warm. Hij is 10 euro. Nee, ik heb niet nodig. Ik ga deze passen. Mijn moeder heeft echt de best thing ever gevonden. Een passende tuinbroek. Hij zit geweldig. Hij past precies. Hij zit ook echt super lekker. En ik heb nog geen tuinbroek en I love it. En dan kan je ook één zo los doen. Hup. Hij is perfect. En maar 4 euro. 4 euro. I'm shook. Mijn god. Het is me echt nog nooit gelukt om een tuinbroek te vinden. Nog nooit. Wauw. Hij zit ook echt super lekker. I'm shook. This happened. Toen wij terugliepen, zag ik deze prachtige rotanstoel voor maar 3,50 euro. Voor mijn nieuw appartement, die ik nog niet heb, maar binnenkort misschien wel. Ik moest hem nemen. 3,50. What the fuck? En het kus kreeg ik erbij. Nou, jongens. Jongens, wat een leuke kringloop. Ik dacht, ik kijk eventjes naar de review op Google. Die haal ik er even bij. En zoals jullie kunnen zien heeft hij 3,9 ster van de 5. En dat geef ik hem ook zeker. Het was echt een hele fijne kringloop. Hij was sowieso mooi georganiseerd, mooi opgeruimd. En er was gewoon heel veel keus. En alle items waren, nou, het leek gewoon bijna nieuw. Dus het waren kwalitatief goede items. Dus ik raad deze kringloop echt zeker aan. Ik denk dat ik hem, ja, eigenlijk was er helemaal niks mis. Een aantal reviews zeiden ook dat ze de items best wel duur vonden. Nu vond ik dat wel heel erg meevallen. Bijvoorbeeld die prachtige stoel van maar 3,50. De kleding vond ik ook eigenlijk niet zo duur. De tuinbroek was maar 4 euro nog wat. Ik weet het eventjes niet meer in mijn hoofd. Dus ja, dat wil ik nog eventjes zeggen. Ik was dus 27 euro kwijt voor de items. En ik wil er echt sowieso weer heen. I love it. Even een break. Ik heb net bij de bakker, echt daarnaast, een vegetarische pizza voor mij gehaald. En een sausijsbroodje voor mama. Dus voordat we naar de andere gaan, even dit eten. We zijn er. Het is echt mega groot. Ik kan ook niet echt filmen, want er zijn best wel veel mensen. Maar het is echt huge. Super goedkoop. 2 euro, 3 euro. I'm shook. Ik heb nu even een wit t-shirtje, altijd handen. En ik vond deze op zich ook wel heel leuk. Wij zijn dus in de winkel en de spiegels zijn buiten. Alleen dit is super druk. Dus ik heb het even hier opgezet. Even deze prachtige blouse laten zien. Ik doe heel even zo. Heel even snel. Maar de details zijn echt, jullie zien denk ik niet zo goed, maar echt heel mooi. En volgens mij zijn blouse 2 of 3 euro. Leuk. Ja man. Dat ook nog. Deze jas. En ik vind het ook echt heel erg leuk. Hij is hier zo'n beetje oversized. En hij is zo wit gewassen. Ja, je dit. Het is echt zo leuk. En ik vond deze ook op zich nog wel cute.
erbij. Ik weet het niet hoor. Ze zijn 50 cent. Wij zijn net terug van Kringloop Tilburg. Volgens mij is het van Kringloop Tilburg. En het was mega groot en we zijn ook best wel geslaagd. Het was alleen heel erg druk. We waren echt bij de opening om 12 uur. En de hele parking stond al vol. En ik merkte ook in de winkel was het best wel druk, zeg maar. Dus we zijn niet super lang gebleven. Maar we hadden wel echt super veel keus. En ja, het was gewoon heel erg groot. Dus het is wel echt een aanrader. Alleen ik zou niet in het weekend gaan. Misschien is het door de week ja, wat minder druk. Ik wil echt nog wel vaker naar Tilburg terugkomen. Want het zijn echt super veel kringloopwinkels hier. Dus deze kringloop had 4,3 sterren op Google. Van de 928 reviews en dus van de 5 sterren. Sowieso vind ik het heel erg vervelend als kringloopwinkels de spiegels buiten de paskamers hebben. Dan moet je ook echt zo naar buiten. En ja, ik kon nu ook gewoon niet filmen dat het zo druk was. Maar daarnaast kon ik ook gewoon niet eens in de spiegel kijken. Je moest zeg maar steeds wachten op anderen. En ik had zoiets van ja, dat vond ik gewoon niks. Verder was het echt super groot, kwalitatief, goede spullen. We zijn echt goed geslaagd. Dus ook deze kringloop vond ik zeker een aanrader. Laat me ook vooral weten naar welke stad ik nog meer moet voor kringloopvideo's. Welke kringlopen ik nog moet ontdekken of vintage winkels. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. En tot de volgende video. Bye bye.